wat doe ik hier? Ja, ik sta hier in de praatpeel van Praat maar Friesk. En ik ga pech met de auto, denk ik. En daarom sta ik hier in de praatpaal. Nou ja, en ik wil natuurlijk herenlid dat ik sinds de eerste keer dat ik hier sta, dat ik wat Fries bijleerd heb. Nou, onzin. Daar ben we. Hey, Ja. hoi. Hey. Friesland Marketing heeft de beste trend. Echt super. Ja. Ja. En Nou, allemaal hè? Allemaal. Nou, wat doen wij hier? Nou, wij ben hier maar net niks. Netniks is het beste, geweldigste, awesomeste multimediabedrijf van Noord-Friesland. En we maken hier allerlei opnames. En we doen nog meer. Ja, presenteren alles. Presenteren, moeilijk onderwerp. Heel moeilijk te snappen, maar dan proberen wij uit te lezen dat het wel te snappen is. En ja, het is gewoon heel gezellig hier. Ja, zeker. Ja, lekkere broodjes. Ja, dat zeker. Ja, maar even. Ja, Ik kan broden. heel mooi. We doen het, jongen. Je zal het beheren, man. Ja, hi, dit is Anita van der Schaaf. Ik sta hier in de mooiste stand van de bedrijven Contactdagen en in de stand van Beleef Friesland en de AVO.